Ik vond het niet echt leuk. Ik ben daar los geweest. En los gaat over verlies. En er waren een jonge vrouw en een jonge man die dat speelden en uitdraagden. En het een ging over een... Het begon heel spontaan, heel leuk. En waar hebben we angsten voor? Waar hebben we fobieën voor? Moesten ook mensen uit het publiek antwoord geven. En heel langzaam zat er een prachtige opbouw in. Maar ging het naar het verlies van een kind en het verlies van een vrouw aan kanker. En ik vond het fantastisch. Ik vond het ontzettend mooi gespeeld. Maar ik vond het dus niet leuk. Ik vond het mooi. Het raakte me echt. Ja, er zat echt emotie in. Ja. Dat was in de verkadefabriek. Dus we zijn met de bus heen en weer geweest. Oeh, ik geloof 19 euro. Oké, dankjewel.
De opkomst van het publiek is heel erg verrassend en heel goed. Of niet echt verrassend, maar het gaat uitstekend. Er zijn meerdere voorstellingen al uitverkocht. Het plein staat heel vol, ondanks dat er gisteren wat regen is gevallen. Vandaag niet. Het is prachtig weer. En zoals je ziet is er veel volk op de parade. Ja. Er rijden naar de verschillende locaties rijden pendelbussen vanaf het Festivalplein. Die vertrekken uiterlijk een half uur voor aanvang van de voorstellingen. Niet naar alle voorstellingen rijdt een pendelbus. Maar naar de voorstellingen die echt lastig te bereiken zijn per fiets of te voet. Naar de Verkadefabriek rijden dit jaar ook weer pendelbussen. Ook op tijden dat de voorstellingen gaan beginnen. Dus een half uur voordat de voorstelling begint, vertrekt hier een pendelbus. Meld je bij de altijd wonderschone Frits. En hij zal je de juiste informatie geven. We hebben verschillende prijzen voor de voorstellingen. We hebben prijzen van 0 tot 28. In de Schouwburg betaal je iets meer voor een voorstelling. Het zijn spectaculaire voorstellingen. Je zit goed in een stoeltje. Er zijn kindervoorstellingen op het plein. Die zijn gratis. Er zijn kindervoorstellingen in de grote tent hier achter mij. €4. Het is heel divers. Van 0 tot 28. Gemiddeld €17, denk ik. Het weer is altijd onzeker. Gisteren zou het vandaag nog regenen en vandaag schijnt de zon. Wij houden het in de gaten. Wij gaan gewoon altijd door. Een beetje druppels kan ons publiek wel aan. We hebben poncho's. We zorgen goed voor onze mensen. Wij weten het ook niet. We gaan voor een zonnig festival. En wij moeten ons een beetje afhankelijk opstellen tegenover het weer. Zoiets? Got it. Yeah.